Het is zijn vierde seizoen in het giel en blauw van Sportclub Cambuur. Michiel Hemmen beleidde bij Cambuur van 2012 tot 2015 zijn succesvolste periode uit zijn carrière. Na 17 doelpunten had hij dan ook een groot aandeel in het laatste kampioenschap van de Leouters in de Jupiler League. Hij keerde in 2015 voor een avontuur bij het Zweedse Häcken, maar dat was geen succes. Na een pitstop bij Excelsior helle Cambuur hem weerom. Maar het rent dit seizoen nog net echt goed bij de man uit Zaanstad. De blessure had hem een skoft aan de kant, maar in de wedstrijden dat er vol spelen kon er net echt potten breken in de punt van de aanval. En dat wils de club juist zo'n verlet van doelpunten had. Hoe is het met jou als persoon en als voetballer? Ja, heel goed eigenlijk wel. Nou ja, als voetballer dus nu even wat minder. Ik heb toch eigenlijk wel anderhalf seizoen gehad wat het echt niet lekker liep. Na de blessure bij Cambuur ook niet al te veel gespeeld. Wel fit geweest. En toen ik de kans kreeg om terug te komen bij Cambuur heb ik die meteen gepakt. Want ik heb het al eerder gezegd, ik voel me daar op mijn gemak. En ik heb daar een mooie periode gekend. En de start is wel inderdaad wat lastig geweest. Nu heel even last gehad van een knie. Maar ik zie het nog steeds met heel veel vertrouwen tegemoet eigenlijk. Fitte Hemmen die kan gewoon heel makkelijk goals maken. En ik ben er vooral van overtuigd op het niveau van nou spelen dat Hemmen gewoon nog na de winststop heel erg belangrijk voor het werk in. Dus een fitte Hemmen is heel erg belangrijk voor dit Cambuur. Barto is natuurlijk ook sterk in de spits, die kan de bal, maar die is ook vooral van de diepgang. En Michiel is echt een spits die de bal voor je klaar legt op de borst en eronder komt. En dan dat je gelijk weer door kan voetballen. Het voelt niet zo echt met Martijn dat het echt concurrentiestrijd is. Ik denk dat we allebei heel goed begrijpen waar het om gaat. En op een of andere manier vullen we elkaar ook wel weer goed aan. De ene keer speelt hij, de andere keer speel ik. En soms spelen we zelfs samen. En ik vind dat het eigenlijk over het algemeen heel goed gaat. Aan de Slot zei het vandaag toevallig al. Die is ooit een keertje, stond hij 10 punten los met Zwolle geloof ik. En toen is RKC nog kampioen geworden. Dus ja, alles kan. En ik weet 100% zeker dat wij de play-offs minimaal gaan halen. En kampioenschap, daar moeten we het even niet meer over hebben. Maar de play-offs gaan wij 100% halen. En dan kan alles in Leeuwarden. Doelpunten zijn het belangrijkste uiteindelijk in het voetbal, wil je winnen. En ik heb laten zien en ik weet van mezelf dat ik inderdaad die rol zeker in kan vullen. En ik ga er eigenlijk vanuit. Ik moet eigenlijk eerlijk zeggen dat ik het wel van mezelf eis eigenlijk om die rol weer op te pakken. En dat gaat ook lukken ook. Gaat Leeuwarden de oude Hemmen weer terugzien? Ik ga ervan uit.